Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Paardenpraat TV. We zijn hier niet op de stal van Yves, we zijn hier namelijk op de stal van Jack. En in deze aflevering ga ik een aantal paarden voorstellen die op de stal van Jack staan. Wil je dit zien? Blijf kijken. Kom maar. Kom, ga je mee? Ga je mee? Matsie is ook mee vandaag en ik doe Matsie even los, dan kan hij lekker loslopen. En wat heel leuk is, in deze stal waar we nu zijn, staat Fetso familie van Yves. Namelijk twee zusjes van Yves en de moeder van Yves. En één zusje is drie, maar één zusje is nog een veulentje. En daar gaan we zo meteen naartoe. Die staat achteraan. We beginnen hier eerst bij het oudste paard van stal. En dat is Georg. Hi Georg. Kom maar. Ja, ik doe even de deur open. Kijk, dit is Georg en Georg is 29 jaar, dat is echt super oud en hij wordt bijna 30 en dat zou wel heel tof zijn als hij gewoon 30 wordt. Ik vind paarden die 30 worden, ja, dan ben je wel gewoon, ja, heb je wel gewoon echt een tof leven gehad. En Georg, vroeger vond ik altijd heel erg op Jack lijken en dat vond ik het leuk aan Georg, want Jack en Georg hebben allebei zo'n brede bles en als ze in de wei staan, ze hebben ook nog dezelfde kleur, dacht ik altijd, hey, de Jack, oh nee, het is Georg. En Georg is super cool, het is het paard van de eigenaresse van deze manege van Mireille. En Georg die kon alles, springen, dressuur, zonder zadel. We hebben voltige op hem gedaan op ponykamp. En ja, het was echt gewoon een toppertje. Super lief. Het schijnt dat hij vroeger, toen hij heel jong was, dat hij echt, ja, dat hij heel stout was. Als driejarige dat hij alleen maar ging stijgen en bokken en rennen. Dus heb je een paard wat nu heel vervelend is, er is nog hoop. Het komt allemaal goed, want ja, Georg is ook, ja, het is ook helemaal goed gekomen. Oké, dan gaan we naar de volgende en zijn naam zegt het al. Reus. Reus is een reus. Ik denk dat ik weet niet of ik zo vaak, ja, Costa, want de stal is ook echt heel groot. Maar ik weet niet hoe vaak ik zulke, ga eens naar achteren, zulke grote paarden gezien heb. Gewoon als je alleen zijn hoofd al kijkt. Oké, hoe groot is dit paard? Dit paard is Reus en hij is van Kelly, dat is een meisje van deze stal. En Reus en ik en Yves hebben ook samen gezongen in het IJsselmeer. En Reus is vet stoer, die ging voorop. Maar ja, aan de andere kant, als je zo groot bent, dan kun je vet lang lopen. Waar Yves moest zwemmen, kon Reus nog gewoon lopen. Maar het is echt niet normaal. Hij is echt, echt huge. En Reus is ook echt een alleskunner. Die kan dressuur springen, ja, zwemmen. Hij doet eigenlijk alles met zijn baasje Kelly. Naar het strand vindt hij ook vet. En Reus is 13 jaar, dus hij is eigenlijk nog een soort van jonge god vergeleken met Georg. En als je die voeten al kijkt, weet je, als ik dit bijvoorbeeld vergelijk met die voetjes van Yves. Geef eens een voet. Kijk dit, jongen. Dit is toch, dit is gewoon echt gewoon drie keer mijn hand. Het is echt mega. Maar het is wel vet, man. Het is ook wel vet als je zo'n groot paard hebt. Volgens mij voel je dan best wel cool als je gewoon door het bos rijdt. Kan niemand je wat maken. Ooit wil ik nog wel een keer een reus, een megapaard. Ja. Moet je niet vanaf vallen, want dan val je wel hoog. Oké, nu gaan we naar Ludo. En Ludo is al hier op deze stal sinds ik op de manege rijd. En dat is sinds ik 6 ben. En Ludo is echt een top Fries. Hij reed altijd voor de kar en dan gingen we achter de kar, mochten we meerijden. En Ludo is al 25 jaar. En Ludo wordt al een beetje een opaatje, want als je heel goed kijkt, zie je hier allemaal, ja, grijze haartjes doorheen komen. Ludo heette eerst Ilse en dat vind ik best wel raar, want Ludo is een man. En ik snap niet waarom je een man Ilse noemt. En ja, ik vind Ludo sowieso een vette naam. Ik wilde altijd wel een dier wat ik Ludo wilde, ooit wel iets wat ik Ludo wilde noemen. Dus ik vind het wel vet dat je zo heet. En Ludo wordt al echt een opaatje. Hij heeft hier al, je ziet al, kijk, een beetje grijs haar zie je zo hier doorheen komen. Een soort van, ja, hier ook een beetje grijs en hier ook een beetje grijs door het zwart heen. Nou, word je al een opaatje. Oké, dan gaan we nu naar het zusje van Yves, Jules. En als je lid bent van de fanclub, dan heb je al een keer een video over de familie van Yves gezien. Maar we gaan nu eventjes naar Jules, want we zijn nu weer een tijdje verder en inmiddels is Jules ingereden. En het gaat hartstikke goed, ze is heel erg lief. Ja, jij bent het liefste zusje van Yves. Ja, en ze heeft geen aftekeningen, maar ze is wel, ja, ik weet niet of je het goed kan zien op de video, maar ze heeft echt een heel mooi chic hoofd. Een breder hoofd dan Yves, maar het is wel echt heel erg mooi. En ook Yves was heel erg lief met inrijden. En ja, het is een springgefokt paard. Jules is nu 3 jaar en haar vader is numero uno. Ja, ik vind het heel belangrijk dat de paarden ook heel erg lief zijn, weet je. Want anders wordt paardrijden best wel gevaarlijk. En de familie van Yves, dat is gewoon een hele lieve familie. En Jules, die is inmiddels ster-Merry geworden. Je kan als Merry zijnde allemaal testen en keuringen doen. En dan kan je allemaal predicaten halen.
En je hebt bijvoorbeeld stermerrie, keurmerrie, elitemerrie, prestatiemerrie en preferentmerrie. En preferentmerrie, dan ben je het allerhoogste. En dat is de moeder van Yves bijna, daar gaan we zo meteen heen. Maar ja, Jules als stermerrie, dat is ook al heel goed. Ik ga even de deur open doen. Ja, gaan we heel even bij jou. Jules is laatst op een trainingskamp geweest bij het KWPN. En dan worden ze getraind door hele goede ruiters. En daar hebben ze ook echt heel veel geleerd. En ik wil binnenkort ook wel een keertje op Jules rijden. Want het lijkt me wel leuk om het op het zusje van Yves te rijden. En het zusje van Yves is ook te koop. Dus ja, helaas ga ik er denk ik niet heel lang zien, Jules. Maar ik wil toch wel, ja, wil ik er een keertje erop rijden. Maar we gaan nu iets heel leuks doen. We gaan naar de overkant. En aan de overkant staat de moeder van Yves. En doei Jules, doei lieve Jules. En die heeft een veulentje gekregen. En dat veulentje, ik zie er al staan, is echt super schattig. We gaan er nu heen. Oh, het is de zusje van Yves, het nieuwe zusje. Hallo. Oh, ik heb haar nog helemaal niet ontmoet. Ze is nu al zo schattig. En ze is groot, man. Kijk, voor een baby. Komt gewoon tot hier. Hallo. Nou, dit is dus het nieuwe zusje van Yves. En haar naam is Magnifique. Want dit... Haar naam is Magnifique en zoals jullie misschien wel weten moet bij het KWPN stamboek elk jaar de naam van het veulen van het nieuwgeboren paard met een andere letter beginnen. Dus het ene jaar was het A, B, C, het jaar van Yves was het E en dit jaar is dus de M en dan mag je alleen de naam met de letter M kiezen voor op het paspoort. Kijk, als je natuurlijk zelf een andere naam wil geven, een roepnaam, dat kan natuurlijk ja, niemand wat van zeggen. Maar dit jaar was het letter M en daardoor heet ze Magnifique. Oké, jongens, toen ik net binnenkwam stond hij aan de andere kant, maar er werd even een drinkpauze ingelast, dus ik ben er heel even snel uitgegaan. Dus nu zijn we weer hier. Hallo, en ik was aan het vertellen, ze heet dus Magnifique. En haar afkorting, haar roepnaam, want Magnifique is niet makkelijk om te zeggen, is Mac. Oh, ze wil bij mij drinken, zo schattig, is Mac. Ja, Mackie. Mijn laptop is een MacBook. En de McDonald's is ook lekker, dus het is ten alle tijde gewoon een coole naam. En ze is zo schattig, ze is geboren op 26 mei. En dit is de eerste keer dat ik haar ontmoet en, oh, en die veulentjes zijn zo schattig. Je hart smelt gewoon. En zoals je dus ziet, heeft ze hier een beetje een schuurplekje. En ik heb net gehoord hoe dat komt. Als veulen zijn, dan kan je nog niet zo goed bij de voerbak. En de voerbak is daar. En ze hebben de voerbak helemaal met stof nu helemaal afgedekt. Omdat ze zo, ja, ze wilde zo graag eten. Dat ze gewoon, het maakte niet uit dat haar haren eraf gingen. Ze ging gewoon voor het eten. En weet je wat veulentjes ook al vaak lekker vinden? Als ze hun moeder wil dat ze gaat drinken, dan gaan ze zo hier, gaat ze zo bij die staart kriebelen. Kijk, dat vindt hij al super lekker. Lekker, hè? Kijk, dan staat hij helemaal zo, lekker, lekker. Moet je maar eens proberen. Als je een veulentje ziet, zo net boven die staart, dan moet je gaan krabbelen. Nu wil hij zijn mama terugkrabbelen, want dat doen ze ook altijd. Weet je waar ik wel benieuwd naar ben? Matsie is natuurlijk ook een baby. Ik ga hem even halen. Misschien kunnen ze wel... Matsie, kom eens. Oh, kijk, ze snappen dat ze allebei baby zijn. Kijk hoe lief. Dat is ook een baby. Oh, dit is echt schattig. Kijk hoe lief. Oh, Matsie vindt de grote paarden vindt hij nog een beetje eng. Alleen dit babypaardje vindt hij echt leuk. En het zusje van Yves, die ziet ook helemaal volgens mij dat... Oh, het is wel een beetje eng voor je, hè, dat Matsie een puppy is. Best for last. De mama van Yves. En de mama van Yves is Royaal. En Royaal is 19 jaar. En ja, ze heeft... Even kijken hoeveel veulentjes heeft ze gehad. Ze heeft een veulentje die heet Douchy gehad. Toen had ze een veulentje die heet Yves. Toen kwam Floyd. Floyd is echt supergoed. Die loopt echt op mega hoge springwedstrijden. Toen had ze een veulentje die heette Home Run. Home Run was ook echt mega, mega goed. Die is Noord-Hollands kampioen geworden. Dus het beste van alle veulens van Noord-Holland van dat jaar. En derde van heel Nederland. Toen had je het veulen heette Khalifa. Toen had je Jules. Toen had je nog een veulen die heette Suus. En nu heb je deze. Dus ze heeft al 8 B. Ach ja, je hebt al 8. Acht vet mooie baby's gehad. Ja, supermama ben jij. Ook gewoon allemaal mooie veulens. Ja, oké, jongens. Nou, ik ga nog heel even met het zusje van Yves knuffelen. Oké, jongens, ik ga nog heel even knuffelen met het zusje van Yves. Ja, misschien gaan we wel even borstelen. Dat is ook wel leuk om te leren. Ja,
Oké, ik ga nog heel even knuffelen. Dan wil ik tegen jullie nu zeggen, dankjewel voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog om de mama van Yves te feliciteren. Vergeet niet te abonneren, want we gaan nu echt bijna richting 100.000 abonnees. Nou, dankjewel voor het kijken. Ga jij ook een kusje in de camera geven? Hier. Ja. Tot volgende week. Doei.